Ahoy, tua. Bro, kiyo na snuggles kita ni alsjeblieft. Snuggles, man. Ahoy, bro. Praat eens wel eens hier, Snuggles. Wat yung para sa even? Hij bro, we even hier gekomen. Ahoy, tayo niet. Nee, mijn bro, hoe kan ze voor homes die om het delivery te doen? Ahoy. Doe niet wat ik zie in Nee, mijn bro, Ahoy. ze staan niet, zoen niet. Ahoy. Ahoy, mijn bro. Wat zou je van mij zeggen wat om te doen? Maar zij ken niet en zij bro niet, mijn bro. Ahoy. Wat zij ken en wat ik ken, is twee different goed. Mijn bro, hij maar niet voor even hier gekomen en zij wil leren. Hij moet een zulke pikjes die loven. Het is chic. Maar bro, die man heeft even niet in toegekomen. Mijn bro, laat ik het doen. Die man heeft potentieel, man. Wat zien Moet niet ze veel hoe? involven van mij goed in. Mijn bro. Moet niet veel als Ahoy. Als hij die paas hier zo. Mijn bro, ik is Als je zij die rechter aan basis- voor een reden, mijn bro. Maar bro, Ik weet goed is wat zij niet van weet, mijn bro. ik ging niet om met mijn bro. Wat Maar ik bro- weet, wat zij weet, is twee different goed. Die Het is willen mijn hij kop. man, Het die is willen mijn kop. hij man voltrekken die patten. Dan zei hij kan nog staan voor ons. Kijk, vat die tang tot daar bij hij man. En breng ze aan kort zij terug. Laat hij man doen wat hij moet doen. Maar bro, ons kan niet, ik sta niet zo, niet, laat ik het doen. Zij weet, die is mijn week. En ik doe het die beste. Nee, Maar bro, hij man Nee. weet niet eens waarom te die loven niet. Zij Hij man gaan weet nog die bouwen. hoe niet. Ahoy, het is stupid. Het is stupid in je kop. Mijn broer gaat hij man niks bouwen niet. Mijn broer gaat, ik ga die ding die loven. Ik ga het die loven. Hij is die week, hij is mijn week. Zij pay niet die maand. Wij zij voor mij, zij doen hij. En pay zij niet die maand. Mijn broer, weet je wat? Dat is fijn. Ik ga laten je foto maken. Als die man zo terugkomt, zo'n geld, is het jouw schuld. Als hij Zij mij gaat een spelen, lelijke paai krijgen. Maar weet je wat? Ik zal het doen. Dat is alright. over jou zo. Ik zal het doen. Ja. Oh, ik kreeg call van de boete als je me jappie zak. En jelle dank dat ik beloop nog in diezelfde pad. Alsof je ouwens wat me noemen wel getegend. Maar toen moest ik maar geschreven, anders val ik in diezelfde gat. Ik sta disappointed, jelle mang nog voor diezelfde kak. En al die mensen wat wel beter voor diezelfde drak. Ik motiveer die light is om het een succes te maken. Klompje wie van elke straat. Maar ons rappen voor diezelfde stad. Ik heb Chicago op mijn rug, ik kan niet opgenieten. En jelle wek naar je Sally is mijn top 10. Als zoveel goed is wat geschiet is in die tijd. Zo hoe de fuck moet ik ook worry waar jelle opinies. Ik zie mijn tijd. Ja, mijn broers, maar niet die dang die lopen, het moet je niet jullie japen. Die dang weg te maken, man, zien ze nou. Oké. Ja, maar hoe maar zeg ik hier? Oh, I'm now in het seizoen, man. Als ik de blouse wat met palmen in zo draait zo. Als ik nou mijn dame hoef die vader naar het was mijn tijd. En als ik frik ga, dan ga ik ook een henny shop. Fok champagne, breng een krum, laat ons je gannen pop. Ahoy. Breng een vito, in pingy breng Ja, ik mijn broer, Spiekie. Hoi, hoi. Die laat niet nou paragus team in de pikkie. Hij moet het delivery krijgen en een kroon size. Maar voor hij bij hij deze huis uitkomt, moet hij even om size. Zij vat die zak af, zodat het lijkt zoals al even omgeroepen wordt. Zien zij. Hoi, moet niet mistakes maken, mijn bro. Hoi, als je het krijgt, doe het recht, mijn bro. Zij, villa. En laat eens staan. En bij mijn funeral, als ik dus niet voor doe het scoort. En als je paas er niet wil, ik moet het geslapen. En als het naar je zit, dat alle was zo lief voor mij, dat wat je laat. Aui, I can show you the messages. My phone is shut up. I will show you the messages now, me bro. That man is basic. Aui, the moment we get the crown for this package, no, but we don't know what to say. Aui, just check. You have a mochi. Lekker KFC, double titan sushi, bring your friend, you bring your friend. Aui, think about it never. What is it if you don't trust the we been paid like the I know it, man. Man, if you man's couple for years now, me bro. Oh. Sitting tonight, Maya. I hear you, but you must know when it's man's cup of rice, it's man's cup of human. Oh wait, you know, I'm not gonna introduce you to a bro that's gonna make you two and for me two on the same time. My boss, man. I'm only trusting the first time. No man, must do it. Anything I could show you the messages, but my phone is shut now. I need now just for you to come fetch it. And how much are we getting after this? I man didn't tell me, but they said something nice.
Ja, it's a nice view. Voor mij dat van je leuk, kan niet jullie schieten naar Ik jezelf. het opgestaan van die kak, ja ik was ondergewies. Tussen die fame en al die bitches zit ik dolle gekies. Ik kan niet opginnen, die is al waar ik mijn moves maak. Zeker als ik gangsta, als ik van die hoed praat. Onthoud ze jullie data hoe ik je opgezet het. Niet voor promo als je broer wat voor mij opgelucht het. Was alleen manskappen nou wat voor mij gedist het. Toen ik een normal broer was, yo ik fucking mis het. Ik klom responsibility. Nah, was let's say. Was alleen manskappen nou wat voor mij gedist het. Toen ik een normal broer was, yo ik fucking mis het. Nou ik een klom responsibility. Elke dag activities. DM's van hij beats is er niet daar wat hij gewillig die. Liefde wat ik get die van mijn ma, soos infinity. En rip was zo gefrikkie in die kaap, toen was hij onder zie. Ik vat die hele game, die is mijn scene. Fuck op plan B, ik kom in mijn 18. Hulle bow down as hulle die great scene. Was lucht Afrikaans op keep the back on you. mainstream. Was Ethan is gonna be happy met I was. Hey bro. We zitten in het Saisas lekker kroon nou dus nog maar ja. Deze oude kroon, Bro, bro. the package, boy. We got a bag, boy. Hitman, maar spoejas voor this My bro aya. is gonna You be can't on miss the week bag, for my bro. football. Yeah, what's Wait, bro, I was gonna clap that line. Just so, bro. Don't play, bro. Nah, change, nah, we leave it, man. Last it, man. Ja. Bramma. Oh, ik krijg een call van de boete als je mijn jappie zak. En jullie denken dat ik beloop nog in diezelfde pad. Alsof je ouwens wat me noemen wel getegend. Maar toen moest ik maar geschreven, anders val ik in diezelfde gat. Ik sta disappointed dat jullie mang nog voor diezelfde kak. En al die moeders wat wel beter voor diezelfde drak. Ik motiveer die light om het een succes te maken. Klompje wie van elke straat. Maar rippen voor diezelfde stad. Ik heb Chicago op mijn rug, ik kan niet opgien. En jullie wek naar je Sally is mijn top 10. Als zoveel goed is wat geschiet is in die tijd. Zo hoe de fuck moet ik een worry waar jullie opinies. Ik zie mijn Dani en mijn broer als ik een mic moet grip. En als ik nou me moet vat, was ik maar dik gesypt. Als zoveel broers wat mijn pa me zo dreigt. Zo als ik nou mijn taam hoef die vader naar het was mijn tijd. En als ik frik ga, leg hij ook een hennies op. Fok champagne, breng een krum, laat ons je gannen pop. Breng een vito, en pengie breng je hoeden uit. En laat die staat wit voor heel wacht als fok een tijd. En bij mijn schoenen relaas en dus niet. Away, Lucian. Ahoy, moet je zien, ja, maar je mag niet dit. How biggie? Ahoy. Gewoon. Ahoy, wrong turn. Die mensen. Mijn bro, die zijstoel. Dit is mijn kroon. Ja, ik heb die corona op man, alles. Maar ik moet naar achter tomaat. En dan nou. Nou, die foto. Maar toen moest ik maar geschreven, anders val ik in diezelfde gat. Ik sta disappointed, jullie mang nog voor diezelfde kak. En al die moeders wat wel beter voor diezelfde drak. Ik motiveer die light om het een succes te maken. Klompje wie van elke straat. Maar ons rippen voor diezelfde stad. Ik heb Chicago op mijn rug, ik kan niet opgien. En jullie wek naar je Sally is mijn top 10. Als zoveel goed is wat geschiet is in die tijd. Zo hoe de fuck moet ik een worry waar jullie opinies. Ik zie mijn Dani en mijn broer als ik een mic moet grip. En als ik nou me moet vat, was ik maar dik gesypt. Als zoveel broers wat mijn pa me zo dreigt. Zo als ik nou mijn taam hoef die vader naar het was mijn tijd. Hello? Ahoy, masakin. Yeah, bro, kan ik. Bro, we didn't got the package, ja. Hij man het die delivery kon maken, het die via al gebring. Wat dit jullie afgevat? Jullie moet nou mensen soep man afgevat het. As aya, wat is talking met bro? Wat zie je jullie? Het is afgevat, maar hij man niet nog steeds. Hij is mout, zei. Nah, that light is lying, bro. You got the money from somewhere, yeah. You still got that money from his tiny man, my bro. Where's it open? Oh, you saw my Robbie standing for the Bra, money, voor de bro. man.
Ja, my bro. Was een packet of chips hier, aya? Wat? Jelle is een groot disappointment. Hij bro met zang gelijk het in die lanische oor, nou lijkt die beste. Nee man, wat man, jelle tegen Viti? Ik het jullie exact details gegeven, hoe die para lijkt en wat hij terra. Jelle het eens in die zakken kijken naar waar. Nee, weet jullie wat, los alles. Jelle zijn jullie mok Justice, my man. bro. You didn't even check the bag, Man, bro, it was you, man, Why bro. didn't you check the bag? You had the bag, I bro. remember You had the eating. bag. Man. Now we got, Ja, eating me, bro. now we got nothing to show up for it. Away. Shot. You must have My bro, it's you, my bro. My bro, you You didn't are- have the bag, aya. Why didn't you open the bag? No, you took the bag from the like this. But Why didn't you I check? didn't give the bag to you, my bro. My bro, you give the bag to me just here, my You're bro. supposed to confirm if the stuff is in the bag. Yo, this bro, my bro. Yeah, you Yaar. was so dumb. My bro, why you wanna blame me, my bro? My bro, Yaar. my bro, ahoy. Ahoy, we lose money, yo, you laughing. Nou, hoe zit het terug? Als ik nou mijn taal of die vader naar het was mijn tijd. En als ik frik ga, dan ga ik ook een henny shop. Fok champagne, breng een krum, laat ons je gannen pop. Breng een vito, en pengie breng je hoeren uit. En laat die staan, dat biedt voor eeuwig als ons fucking tijd. En bij mijn funeral, als zangers niet voor dood scoort. En als je paast en niet wil, ik kom met de zelfmoord. En als het naar je zegt dat alle was zo lief voor mij, dan vat je le gun en je schieten naar Ik jezelf. het opgestaan van die kak, ja ik was ondergewies. Tussen die fame en al die bitches zit ik dolle gekies. Ik kan niet opginnen, die is al waar ik mijn moves maak. Zeker als een gangsta, als ik van die hoed praat. Onthoud ze jullie data hoe ik je opgezet het. Niet voor promo, als die broer wat voor mij op kon liggen. Was alleen manschappen nou wat voor mij gedis het. Toen ik een normal broer was, joh ik fucking mis het. Nou denk ik klom responsibility. Elke dag activities. DM's van die bitches en niet daar wat die gebeurt. Ahoy. Weet daar is me bro? Ah, hier is een hele Au, jullie maat zo in mijn naam. Hoi, nou, was je Ahoy, Biggie, je niet bij. Daar is je niet man. Nee, mijn bro, hij man is huis toe. Oh, nice. Zo, pila bro. Wacht erop, zei. Waarom nou nog goed zijn? Nee bro, niet. Die afgestaan heb iets in mijn mind niet. Bro, ik zie even jou, hij man. Dit wat doen. Nee bro, ik sta nog steeds hier bij je bro. Oh, hij man dan gaat die loven. Ik waar die niet bro, ik sta hier bij je. Dat is blind. Als hij iets fout vindt, wat klapt? Bro, ik zie je bij jou, ik sta niet op einde. En mijn oor, zijn hij bro voor Hans blind. Bro, ik weet wat de richting wat je hebt. Ik wat zij doen, waarvoor zie ik dat zij die richting doen? Mooie Maar ik doe man bro. mij dan. Maar Zij is justitie en kruis, dat is hoe jou. Hij weet niet wat het is. Zit zij zelf voor mij in de rug stikt. Nee mijn bro, hij Zij is klopt dus ja, maar voor mij in de rug zelf stikt. Mijn bro, hij zei hij gloe het me bro. Ik is voor jaren al samen met jou, hoe kan ze mij nou verhuizen? Jou nou, hoe kan het eruit zijn niet van mij? Mijn bro, because ik zie niet wat zij zien niet. Ik zie mijn bro als een Frans in die patten. Oké. Ons kijk, hoe loopt het af? Hoe zal zien? Kijk hoe loopt het af.